Dit is Youssef. Doet hij zo'n hier weer, waar er een ziekte constateren, waardoor hij stadig onblind wordt. Op het stuit zocht zijn leven er zuid. Met zijn iPhone kon hij hem aardig redden in het dijstig leven. Oranje simmer gaat liek wel eens mis. Ja, ik liep langs de gracht en daarbij kwam een fietser langs en het was ook hartstikke druk. En ik was ook mijn oriëntatie op dat moment kwijt. Ik wist niet dat ik een halve meter ongeveer van de rand stond. Daarmee heb ik 2 stappen naar rechts genomen en daar lag ik in één keer. Vloog ik in één keer naar beneden toe. Youssef kon er lokkig zelfs uitkomen, maar zijn telefoon weer was stikken. Overleden, ja. Terwijl die waterdicht moest zijn. Hij moest waterdicht zijn. Ja, ze hebben mij verteld in de winkel dat hij waterdicht was. Maar zo waterdicht was hij ook alweer niet. Misschien tegen een klein beetje water, maar niet tegen een duik. De telefoon is alles voor hem. Kist het zo gek net bedenken of Youssef kon het dwaan met help van de iPhone. Ik kan ermee navigeren op straat en ik kan er berichtjes mee sturen. Bijvoorbeeld als ik een donkerblauw of een zwart t-shirt nodig heb uit de kast, dan kan hij dat van me voorlezen als ik een foto heb gemaakt. Ik kan er brieven mee lezen. Als ik een foto van een brief maak, dan leest hij ook de tekst op wat op de brief staat. Ja, hartstikke veel. Ik kan surfen op internet. Ik kan ermee googlen. Ja, dat is bijna onmisbaar, hè? Ja, het is eigenlijk oneindig. Ik kan er hartstikke veel mee. Jilt voor een nijtaastel had Youssef net. In geerwerking met een tal huis-aan-huisbladen is nou een actie uiteenzet om dochs een nijmobieltje voor hem te regelen.